Welkom bij weer een nieuwe aflevering van De Geheimen van. Deze keer gaan we op zoek naar het geheim van SMART. Actief lid van het kerkbestuur Leo van Dijk wacht op mij in de kapel in het dorp. Dag. Hi. Oh, Paul. Hi, Leo. Hi. Leo. Zitten. Ja, dat ga ik doen. Hey Leo, jij bent een heel actief lid van het kerkbestuur hier in SMART. En jij kon mij wat vertellen over het geheim van SMART. Ja. We zitten hier in de kapel van Sint-Jozef. Als je hier rondkijkt, dan ziet hij er wel prachtig uit. We hebben hem in 2008 gerestaureerd, maar we zijn niet meteen we zijn al eerder begonnen. 2003 hebben we 2 schilderijen alvast laten restaureren. En dat zijn de schilderijen van de ouders van Maria. De heilige Joachim en de heilige Anna. En als je nu in de kapel rondkijkt, dan zie je die 2 schilderijen hangen. Maar dat zijn niet de originele. Niet de originele schilderijen? Nee, dat zijn niet de originele. De originele zijn namelijk, zoals ik zei, gerestaureerd. Die zijn eind september 2003 teruggekomen in deze kapel. Hebben daar naar schatting in 2 maanden gehangen. En half december, op klaarlichte dag, waren ze ineens weg. Weet jij wat het motief was waarom die schilderijen zijn gestolen? Nou, het zijn schilderijen, het is kerkelijke kunst. Het zijn schilderijen, werden geschat uit de 17e eeuw. Ja, het is wat de gek ervoor geeft. En er is bekend dat er met name in Oost-Europa nogal een markt is voor dit soort kunst. Maar die markt is illegaal. Dus er is een vermoeden dat gewoon op bestelling kunst geroofd wordt. Maar hoe hebben jullie dan replica's kunnen maken als de schilderijen gestolen zijn? Voordat de schilderijen gerestaureerd worden, worden er opnames gemaakt van de schilderijen zoals ze zijn. En met behulp van die opnames hebben we dus nu duplicaten kunnen laten maken. En als je nu naar de schilderij kijkt, ze hangen daar. De figuren zijn zoals ze ook daadwerkelijk op die schilderijen waren. De achtergronden zijn wat versimplificeerd. Dus die zijn niet zo ingewikkeld als ze, want we konden niet alle details meer herkennen. Dus we hebben gezegd, en dan zou het misschien ook te duur gaan worden. Dus hebben we gezegd van, laat het maar op die manier. Leo, misschien is het leuk om even een kijkje te gaan nemen bij de schilderij, want ik ben heel erg benieuwd. Ja, is prima. Ja. Nou, dit is dan een van die schilderijen. Dit is de heilige Joachim, de vader van Maria. Deze, als je hem zo ziet, dan is hij prachtig, mooi van kleur. Maar dit is datgene waar we hem van gemaakt hebben. En als je wat dichterbij kijkt, dan zie je met name de achtergrond, het landschap, is veel gedetailleerder als wat we daar getekend hebben. Maar we konden niet alle details herkennen, dus we hebben maar gezegd van laat het maar wat simpeler. En eigenlijk hetzelfde met het andere schilderij. Als we daar nu even naar kijken. Dat is de heilige Anna. Ja. Ook daar weer, het figuur als zodanig komt heel erg overeen met datgene wat we hier hebben staan. Maar als je bijvoorbeeld hier kijkt, hier zit een toren of iets dergelijks. En hier zit nog iets van een weggetje en zo. Dat hebben we allemaal maar weggelaten, want het was niet duidelijk genoeg te herkennen wat we precies moesten doen. En om maar iets te gaan verzinnen, hebben we gezegd van nou laten we dan maar de zaak simpel houden. Het gaat om de figuren zelf. Wat ik me afvraag, zo'n schilderij, heeft dat voor degene die het gestolen heeft puur financiële waarde of ook emotionele waarde? Nee, degene die het gestolen heeft, die handelt denk ik in opdracht. Ja? Dus die heeft daar geen enkele emotie bij, die ziet alleen maar financieel gewin. Ja? Want hij krijgt betaald door zijn opdrachtgever. Of een mogelijke opdrachtgever. Ja? Nou, als je dan verder in de kapel kijkt, nou die is helemaal gerestaureerd, helemaal op en top.
We hebben er best wel wat geld aan uitgegeven. We hebben behoorlijk wat bijdragen gehad van nogal wat stichtingen, kerkelijke stichtingen, wereldlijke stichtingen, grote weldoeners die ons welgezind zijn en die Sint-Jozef een warm hart toedragen. Dat alles heeft ertoe geleid dat we eind 2008 klaar waren met de restauratie. En in 2009 hebben we hem feestelijk weer ingewijd. En welke functie heeft de kapel op dit moment? De kapel wordt gebruikt om 1 keer in de week op woensdagmorgen een heilige mis te doen. Dan zitten hier zo'n tussen de 30 en de 50 personen. En verder wordt hier heel veel gedoopt. Er zijn mensen die een speciale band hebben met Sint-Jozef, of vanwege de naamgeving, of omdat ze hier zelf getrouwd zijn, zelf gedoopt zijn. Maar er is een heel scala van mensen die hier graag hun kind willen laten dopen. Dus niet alleen vanuit het dorp, maar ook van verder weg. Er zijn mensen die hier trouwen. Hoewel dat wat moeilijker is, want de kapel is klein. En verder zit hier op dit moment een evangelisatiegroep. Mensen die het Allerheiligste aanbidden. Ja. Als je naar het altaar kijkt, je ziet daar ook het Allerheiligste uitgesteld. Het zijn van oorsprong, is het een Indische organisatie met Duitse zusters. Ja, waarvan een van de zusters kwam oorspronkelijk ook weer uit India. Die zit inmiddels op het missiehuis in Roermond. Maar de zuster die op dit moment hier zit, Marianne, u ziet ze daar bidden. Ja, dat is een Duitse en die zit hier elke dag. Wisselen elkaar af, er zitten wat Poolse dames bij. Er zitten ook wat leken zitten daarbij. En dus een groep die hier onderdak heeft gekregen, die zit hier nu bijna 2 jaar. Dus een groep die toch langzaam groeiend is. Op dit moment is ongeveer 70 personen groot. Ze hebben elke maand een bijeenkomst in de kerk. En je ziet daar toch die mensen weer elke keer bij elkaar komen en elke keer hun ding doen. Ja. En zo hebben we ook het geheim van Smacht ontrafeld. Volgende maand gaan we op zoek naar het geheim van Veulen. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.